Hoi, ik ben Laura van Wijnspijs en vandaag zijn we in Zoetermeer. Namelijk om de nummer 1 van de beste wijnspijsrestaurants van Nederland te verrassen met een certificaat. Gaan jullie mee? Hallo. Ik heb jullie in de top 10 staan van de beste wijnspijsrestaurants van Nederland. Ik heb denk ik wel heel leuk nieuws voor jullie. Ik ga met een vrouw. Ga ik deze aan jou geven? Alsjeblieft. Alsjeblieft. Mag jij deze openmaken? Oh man. Spannend! Spannend, hè? Het zit mooi ingepakt trouwens, dat zilver lintje. Ja, daar hebben wij een zilveren tweede, voor. Hè? Want jullie zijn namelijk niet alleen op 10 geëindigd, maar jullie zijn ook op nummer 1 geëindigd. Oh, nice. Echt? Thanks! Oh, super vet. Tof! Ja, vet man. Ja, dankjewel. Heel goed. Oh, dank. De allerbeste van Nederland. Nou, leuk voor je. Nou, allereerst vind ik het onwijs tof dat we nummer 1 zijn geworden natuurlijk. Hoe we hebben ons leren kennen via restaurant Hoef Kromwijk hier in Zoetermeer. Daar werkten we op een gegeven moment samen en toen is er eigenlijk een vriendschap ontstaan. En jullie hebben hier de keuken echt heel centraal in de zaak staan. Waarom hebben jullie daarvoor gekozen? We vinden het gewoon leuk om dat mensen alles kunnen zien. De belevenis, dat mensen gewoon ook met de koks aan tafel gewoon met iedereen met elkaar kunnen praten. Noem maar op. En het moet eigenlijk een soort van huiskamergevoel worden, zodat mensen zich echt thuis voelen, genieten en eindelijk weer een beetje leuk uit eten gaan. En gewoon alles weer waarderen wat ze zien en wat ze ook alles zien gebeuren. Dus we vinden gewoon hartstikke gaaf. Een saucijs van gamba. Daarmee zit een klein beetje gebrande kaatspek. We hebben een mousse gemaakt of een compot van pompoen. Gerookte biet, crème van pistache, beetje langoustines en afgemaakt met wat chocja biet. En met gebrande hazelnootjes. Dus dat moet hem zijn. En hey Ryan, waarom denk je dat de mensen dit zo'n leuk gerechtje vonden? Het gaat vooral om het ziltige en het zoute bij elkaar. Dus vooral de vis en het spek, dat geeft een best wel een aparte smaak. Daarbij hebben we nog wat zoete structuren en de hartige structuren die je ook weer combineren. En dat maakt het een fijn gerecht in de mond. En zeker met de wijn die we erbij hebben gekozen, is dat echt een ideale combinatie. Je hebt een Chardonnay geschonken bij het gerecht. Ja, een Italiaanse Chardonnay uit de Umbrië-streek. Dat is Castello della Sala, is een mooi kasteel waar ze dit verbouwen. Daarbij hebben ze een mooi landgoed met die wijnstokken natuurlijk. Bramito betekent de schreeuw van het hert. Er staat ook een mooi hert in het logo van de wijn. We hebben hem vooral gekozen omdat het is een typische Chardonnay. Dus hij is wel een beetje romig van smaak. Past mooi bij de pastinaakcreme die we in het gerecht hebben. Verder is het natuurlijk ook een mooie mix met het ziltige van de vis en het spek wat gebrand is. Dus we krijgen ook een beetje dat zoutige. Verder zitten er ook wat vanilletonen in de smaak. En in de afdronk wat lekker een beetje eikenhout toets. Want hij is ook een paar maanden op eikenhout gerijpt.